Welkom. Het college van vandaag gaat over interacties. Maar voordat we daaraan beginnen, wil ik eerst de stof van de afgelopen weken samenvatten. We hebben verschillende toetsen geleerd en een van de vaardigheden die belangrijk is om onder de knie te krijgen, is dat je kan bepalen welke toets in welke situatie geschikt is. Je hebt bijvoorbeeld toetsen geleerd om één waarde te toetsen en daarbij te vergelijken met een referentiewaarde onder de nulhypothese. Je hebt ook toetsen geleerd om samenhang tussen twee categorische variabelen te onderzoeken of om de associatie tussen twee ordinale variabelen te onderzoeken. Je hebt een toets geleerd om twee gemiddelden te vergelijken op basis van onafhankelijke steekproeven. Je hebt geleerd hoe je het effect van één predictor, en die kan dichotoom of continu zijn, op één continue afhankelijke variabele kan onderzoeken. En je hebt geleerd hoe je het effect van meerdere predictoren op een continue afhankelijke variabele kunt onderzoeken. En tot slot heb je geleerd hoe je twee bronnen van verklaarde variantie kunt vergelijken. Voor elk van die situaties is een andere toets van toepassing. Wat ik altijd nuttig vind is om een soort beslisboom te maken, zoals deze. En op basis van die beslisboom kun je bepalen welke toets wanneer geschikt is. En dit is slechts een voorbeeld. Ik raad iedereen aan om hun eigen beslisboom uit te werken. Je zou bijvoorbeeld kunnen beginnen met de vraag, moet ik één waarde toetsen? Nee of ja? Als het ja is, dan zit je waarschijnlijk goed met een one-sample t-test of een z-toets als de populatiestandaardafwijking bekend is. Als het antwoord nee is, dan moet je eerst kijken, is de afhankelijke variabele continu of niet? Als het antwoord nee is, dan kan je checken of beide variabelen ordinaal zijn. Als dat ook niet het geval is, dan ben je op het goede adres met de griekwadraattoets. En als ze wel allebei ordinaal zijn, dan kun je een maat van samenhang uitrekenen met de gamma of de tau b. Als de afhankelijke variabele wel continu is, dan kom je al snel in de buurt van de regressieanalyse. Eerst kun je nog kijken of de voorspellende variabele dichotoom is. Als die dichotoom is, dan kan je ook gewoon een t-toets gebruiken. Of regressie met één dummy variabele, zoals ik in het college over regressie uitlegde. Als de IV niet dichotoom is, dan kom je uit bij regressie. Of als er meerdere predictoren zijn of meer dan twee categorieën, dan ga je multiple regressie of multiple regressie met meerdere dummies gebruiken. Je ziet dat de stof van de afgelopen weken elk een plekje heeft in deze beslisboom. Verder wil ik even de regressiekennis opfrissen uit de afgelopen weken. Herinner je misschien dat we het regressiemodel als volgt noteren? We hebben de volledige regressieformule, die beschrijft alles, de hele dataset. We hebben namelijk individuele scores op de afhankelijke variabele i. Dat schrijven we als i sub i. We hebben een intercept voor de regressielijn a, plus een hellingsgetal van de regressielijn b. En dat hellingsgetal wordt vermenigvuldigd met de individuele scores op de variabele x. En dat schrijven we als x sub i. Dan blijft er over een voorspellingsfout voor elk individu en dat schrijven we als epsilon sub i. We kunnen ook zeggen dat er een voorspelde score is, i met een hoedje op sub i, en dat is voor elk individu de voorspelde score van dat individu op de variabele i. En die voorspelde score beschrijft eigenlijk de waarden die op de regressielijn vallen. En dan blijft er natuurlijk over de predictie-error, dus je zou ook kunnen zeggen dat de individuele waarden op i sub i gelijk zijn aan de voorspelde waarde plus de voorspellingsfout, hoeveel je ernaast zat. Vanuit die lens wil ik nog even terugblikken op de verklaarde variantie, de R-kwadraat. Zoals ik eerder al heb uitgelegd, geeft de R-kwadraat ons de verklaarde variantie. En hij is gestandardiseerd, wat handig is, want daardoor valt hij op een schaal van 0 tot 1. Waarbij 0 betekent dat de regressie geen variantie verklaart in de data ten opzichte van die horizontale lijn van het gemiddelde. Dus de regressielijn loopt ook horizontaal. Het hellingsgetal b is gelijk aan 0. Dan is er 0% van de variantie verklaard. En als de r-kwadraat 1 zou zijn, dan verklaart de regressie alle variantie in i. 100% van de variantie is verklaard. Bij bivariate regressie, dus waar het geval is dat i met een hoedje erop gelijk is aan a plus b keer x, daarbij is de r-kwadraat hetzelfde als het kwadraat van de correlatie R tussen de voorspeller x en de afhankelijke variabele i. Dus je zou een correlatieanalyse kunnen doen met x en i. Daar komt een waarde uit. En als je die waarde kwadrateert, dan heb je R-kwadraat. Daarom heet die statistiek ook R-kwadraat en de correlatie R.
Maar jullie hebben in de sample sessions ontdekt dat die R-kwadraat ook hetzelfde is als het kwadraat van de correlatie tussen de geobserveerde waarde I en de voorspelde waarde I met een hoedje op. Vorige week hebben we voor het eerst naar multiple regressie gekeken, waarbij de regressieformule uitgebreid wordt met een aantal Lego-blokjes. Elk Lego-blokje heeft dan de vorm plus b keer x. Dus b1 keer x1 plus b2 keer x2 enzovoort enzovoort. Tot en met bk keer xk, waar k het aantal voorspellers is. Ik heb jullie eerder al uitgelegd dat je een correlatie altijd maar tussen twee variabelen kunt berekenen. Dus die eerste manier om de R-kwadraat te krijgen, op basis van de correlatie tussen x en y, die valt weg als je bezig bent met multiple regressie. Maar het blijft wel het geval dat R-kwadraat nog steeds hetzelfde is als het kwadraat van de correlatie tussen de geobserveerde waarde I en de voorspelde waarde I met een hoedje erop. En die correlatiecoëfficiënt die noem je de multiple correlatie. De correlatie tussen de afhankelijke variabelen en al zijn voorspellers, x1, x2 tot en met xk. Je zou dus ook kunnen zeggen dat de multiple correlatie gelijk is aan de wortel van de R-kwadraat. Nu gaan we over op de stof van de dag, interactie. Herinner je dat we gekeken hebben naar regressie met een dichotome predictor? Bijvoorbeeld het verschil tussen ouderlijke betrokkenheid bij de opvoeding, tussen mannen, gecodeerd als 0, en vrouwen, gecodeerd als 1. Dit is een dummy variabele. En een dummy variabele die coderen we altijd door één groep de waarde 0 te geven en de andere groep de waarde 1. In het college van vandaag gaan we de letter D sub i gebruiken voor dummy variabelen in plaats van de letter x sub i, zoals in eerdere colleges. En dat doen we om het onderscheid tussen dummies en continue variabelen extra te benadrukken. In principe kan je natuurlijk elke letter gebruiken die je wilt, dus wees niet verrast als je in een ander voorbeeld ineens gewoon de letter x gebruikt ziet worden voor dummies. We zouden dan kunnen zeggen dat bij een regressie met één dichotome predictor de formule gelijk is aan I sub i is een intercept a plus een hellingsgetal b keer de dummy d sub i plus voorspellingsfout epsilon sub i. Als we dat model gaan uitbreiden naar multiple regressie waarbij er zowel een dummy als een continue predictor zijn meegenomen, dan kunnen we bijvoorbeeld deze formule krijgen. I is a plus b1 keer dummy 1 sub i plus b2 keer x2 sub i plus voorspellingsfout epsilon sub i. Laten we het even invullen met echte variabelen. Bijvoorbeeld de afhankelijke variabele is ouderlijke betrokkenheid. De eerste variabele is een dummy en die dummy codeert voor het geslacht van de ouder. En de tweede variabele die meet de gender role attitudes. Hoe interpreteer je nou de A, B1 en B2 in deze regressie? Laten we daar even naar kijken. De A die geeft ons de verwachte waarde van ouderlijke betrokkenheid voor iemand die 0 scoort op de dummy. Nou, dat is een man, want de mannen zijn gecodeerd als 0. En die 0 scoort op de variabele gender role. De B1, dat is het hellingsgetal van de dummy. En dat geeft ons het verschil in ouderlijke betrokkenheid tussen mannen en vrouwen als je gender role gelijk houdt aan de waarde 0. En de B2, dat is het hellingsgetal van gender role. En dat vertelt ons wat is het effect van een toename van 1 punt op gender role als je geslacht gelijk houdt aan 0. Stel je voor dat we de data in dit plaatje beschrijven met een regressiemodel. Je ziet hier verschillende dingen gebeuren. Je ziet namelijk dat de mannen, die zijn gecodeerd door middel van blauwe puntjes, lager scoren dan vrouwen. Je ziet verder dat er een positief effect is van gender role op ouderlijke betrokkenheid. En je ziet dat dat effect gelijk is voor mannen en vrouwen. Wat je ziet in het plaatje is dus dat mannen en vrouwen elk een eigen intercept hebben. De lijn voor mannen die ligt namelijk lager dan de lijn voor vrouwen. Maar stel je voor dat mannen en vrouwen niet alleen een ander intercept zouden hebben, maar ook een ander hellingsgetal. Je kan je bijvoorbeeld voorstellen dat alle vrouwen gemiddeld genomen hoge betrokkenheid bij de opvoeding laten zien, maar dat bij mannen de betrokkenheid bij de opvoeding afhankelijk is van hoe progressief hun gender role attitudes zijn. Dat zie je in dit plaatje terug. Je ziet bij vrouwen een stabiel hoge lijn, dus een andere intercept dan voor mannen, en een hellingsgetal van 0, een platte lijn. En voor mannen zien we een lagere intercept en een positief hellingsgetal.
Dat heet nou een interactie-effect. De definitie van een interactie-effect is dat het effect van één variabele afhangt van de waarde op de andere variabele. In dit geval kan je zeggen, het hellingsgetal van gender role hangt af van de waarde die iemand heeft op geslacht. Als we de multiple regressieformule willen gaan uitbreiden met een interactie-effect, dan krijgen we een heel speciaal Lego-blokje erbij. In alle voorgaande voorbeelden hadden die Lego-blokjes steeds de vorm b keer x plus b keer x plus b keer x plus b keer x. En nu krijgen we een soort Lego Technics blokje erbij dat net iets ingewikkelder in elkaar zit. In deze formule zie je namelijk dat de interactieterm is toegevoegd plus b3, hellingsgetal voor de interactie, keer, tussen haakjes, de ene variabele keer de andere variabele. Dat noem je een interactieterm. En als we nou kijken naar hoe je de coëfficiënten interpreteert in zo'n regressie met een interactieterm, dan zie je dat a de verwachte waarde is van betrokkenheid voor mannen die 0 scoren op gender role, b1 is het verschil tussen mannen en vrouwen die 0 scoren op gender role, b2 is het effect van gender role voor de mannen, en b3 is het verschil in het effect van gender role tussen mannen en vrouwen. Dit kan je eenvoudig bewijzen door de formule in te vullen. We hebben dus voor de mannen de score 0 op de dummy variabelen, dus we kunnen bij deze hele formule overal waar d1 staat de waarde 0 invullen. En wat je dan ziet is dat de formule voor mannen vereenvoudigd wordt naar a plus b1 keer 0 is a, plus b2 keer x2, plus b3 keer 0 keer x2, en dat is ook 0. Dus dan krijg je voor mannen a plus b2 keer x2. Dus de regressielijn voor mannen is intercept a plus hellingsgetal b2 keer de variabele x2. Als we het voor vrouwen gaan invullen, dan krijgen we overal waar de dummy variabele staat een eentje. Dus al die termen die de dummy betrekken, die tellen voor vrouwen wel mee. Dan krijgen we voor vrouwen een intercept a plus b1 keer 1, dat is b1. Dus ze krijgen daar a plus b1. En we krijgen voor vrouwen b2 keer x2 plus b3 keer 1 keer x2. Dat is b3 keer x2. Dus de regressielijn voor vrouwen heeft de intercept a plus b en een hellingsgetal b2 plus b3. Een andere manier om dit te zien is dat mannen gewoon de intercept en het hellingsgetal krijgen en dat vrouwen er een extra bonus bij krijgen op het intercept en op het hellingsgetal. Op basis van die kennis en deze formule die hier in het beeld staat, zou je uitspraken kunnen doen over welke parameters in het model significant zijn bij deze 6 verschillende voorbeelden. Laten we daar even naar kijken. We hebben vorige week al eens naar dit plaatje gekeken, maar deze week gaan we er in iets meer detail op in. We beginnen bij het eerste plaatje linksboven. We gaan een aantal aannames doen wanneer we deze plaatjes interpreteren, en dat is dat deze lijntjes de data goed vertegenwoordigen en dat grote zichtbare afwijkingen in dit plaatje overeenkomen met significante coëfficiënten in de regressievergelijking. Als we die aannames doen, dan zien we hier in het eerste plaatje dat de lijnen niet op het nulpunt beginnen, dus niet hier zo het nulpunt van de grafiek snijden. Dus de intercept is waarschijnlijk significant. Ze beginnen op een hoger punt dan 0. We zien ook dat die lijnen precies horizontaal lopen. Dus het hellingsgetal is waarschijnlijk niet significant anders dan 0. En tot slot zien we dat de lijnen precies gelijk met elkaar opgaan. Dus is er waarschijnlijk geen sprake van een interactie tussen de categorische dummy en de continue predictor x. Met andere woorden, bij het eerste plaatje is de intercept significant, want de lijnen zijn verhoogd vanaf het nulpunt. Het hellingsgetal van de variabele x is niet significant, want de lijnen lopen helemaal horizontaal. En de interactie tussen de dummy en x is ook niet significant, want de lijnen gaan gelijk met elkaar op. In het tweede plaatje hier zou je kunnen voorstellen dat misschien de intercept ongeveer gelijk is aan 0, want als je die lijnen doortrekt, kom je dicht in de buurt van het nulpunt. We zien ook dat naarmate we omhoog gaan op x, dat y ook omhoog gaat. Dus is het hellingsgetal b2 van x waarschijnlijk significant. We zien nog steeds dat die lijnen precies gelijk met elkaar opgaan, dus de interactieterm b3 die is niet significant.
In dit derde plaatje zien we wat interessants gebeuren. Allereerst laten we er even van uitgaan dat de blauwe groep de groep is waarvoor de dummy 0 aangeeft. Als dat zo is, dan is de intercept van die blauwe groep hetzelfde als parameter a. Nou, we zien dat deze groep precies op het nulpunt begint, dus de intercept a is gelijk aan 0. Als we dan kijken naar het verschil tussen de blauwe en de oranje lijn, dan zien we dat de oranje lijn duidelijk hoger begint dan de blauwe. Dus is het effect van de dummy waarschijnlijk significant en positief. Verder zien we dat beide lijnen gaan stijgen als we omhoog gaan op de x-variabele. Dus het effect van x is ook significant en positief. Maar de lijnen lopen precies parallel aan elkaar, dus de interactie is niet significant. Hier, in dit plaatje, zien we dat geen van beide lijnen precies op het nulpunt beginnen. Dus de intercept die is waarschijnlijk positief en significant. Als we er nog steeds van uitgaan dat de blauwe groep de groep is die gecodeerd is als 0, dan is het effect van de dummy hier negatief, want we gaan een paar stapjes naar beneden als we van de blauwe groep naar de oranje groep gaan. We zien dat deze lijnen helemaal horizontaal lopen, dus het effect van de continue x-variabele is ongeveer 0, niet significant. En we zien ook dat de lijnen precies parallel lopen, dus de interactieterm is ook niet significant en ongeveer gelijk aan 0. Bij plaatje 5 zien we dat de blauwe lijn, als we die hier zo doortrekken, waarschijnlijk ongeveer begint bij 0. Dus de intercept A zou wel eens gelijk kunnen zijn aan 0. We zien dat de oranje lijn een stuk hoger begint. Dus het effect van die dummy hier zo is positief en waarschijnlijk significant. We zien ook dat het effect van de blauwe lijn positief is. Dus dit hellingsgetal B2 zal positief en significant zijn. Maar nu zien we dat de steilheid van de oranje lijn sterk verschilt van die van de blauwe lijn. Sterker nog, de oranje lijn heeft een negatief hellingsgetal. Om dat hellingsgetal te krijgen, moeten we die B2 en die B3 bij elkaar optellen. En dat betekent dus dat de B3 sterk negatief zal zijn en waarschijnlijk significant. Want het hellingsgetal van die oranje lijn is B2 plus B3. Nou, B2 is overduidelijk een positief getal, want het hellingsgetal voor de blauwe lijn is positief. Dus daar moeten we een flink negatief getal bij optellen om uit te komen op het hellingsgetal van de oranje lijn. Tot slot zien we hier zo, bij het zesde voorbeeld, als we ervan uitgaan dat de blauwe lijn nog steeds de referentiegroep is, die 0 gecodeerd is, dan zien we dat die niet op 0 begint, dus de intercept is positief en significant. Als we naar de intercept van de oranje groep gaan, gaan we een stuk naar beneden. Dus het effect van de dummy is negatief en significant. Het hellingsgetal van de blauwe lijn is positief en significant. Dus B2 is positief en significant. En het effect van de interactie zal negatief zijn en ongeveer even groot als het hellingsgetal van de blauwe lijn. Want als we naar de oranje groep gaan, komen we uit op een lijn met hellingsgetal 0. Dus dit hellingsgetal zal negatief zijn en ongeveer even groot als het positieve hellingsgetal van de blauwe lijn, wat daarmee opgeheven wordt. Als we de interpretatie omdraaien en zeggen, oké, de oranje groep is de referentiegroep, dan zou je kunnen zeggen, de oranje groep heeft een kleine positieve intercept, A. Om bij de intercept van de blauwe lijn te komen, moeten we daar nog een stapje bovenop doen. Dus het effect van de dummy zal dan positief zijn. Het effect van x voor de oranje lijn is gelijk aan 0. Dus als de oranje lijn de referentiegroep is, dan is B2 gelijk aan 0. En het effect van de blauwe lijn is positief. Dus dan zou de interactieterm ook positief zijn. Dus de interpretatie van de coëfficiënten hangt er onder meer van af welke groep je als referentiegroep kiest. En het is dus belangrijk om dat ook te vermelden. Ik heb nu uitgelegd hoe je een interactie met één dummy en één categorische variabele interpreteert. En dat is een mooi voorbeeld, omdat je de formule kan vereenvoudigen. Maar je kan de interactie ook meenemen als al je predictoren continu zijn. Ik heb net uitgelegd dat wanneer één van de interacterende variabelen dichotoom is, dat je dan twee unieke regressielijnen krijgt. Eén regressielijn voor elke unieke waarde van de dichotome variabelen. Maar als beide variabelen continu zijn, dan krijg je een unieke regressielijn voor elke waarde
van de moderator. En de moderator is nu continu, dus die heeft oneindig unieke waarden. Dus je krijgt voor elke oneindige unieke waarde ook een unieke regressielijn. Hoe ziet dat eruit? Nou, stel je voor dat we data hebben over de adjustment van het kind, dus hoe positief de ontwikkeling van het kind verloopt. En als voorspellers hebben we ouderlijke betrokkenheid en de warmte van de ouder. En de theorie is dat kinderen beter ontwikkelen, dus betere adjustment vertonen, als de ouder betrokken is, maar alleen als die ouder ook warmte vertoont. Als de ouder geen warmte vertoont, dan is die betrokkenheid misschien alleen maar schadelijk. Wat je je dus zou kunnen voorstellen is dat als we links een plaatje maken voor het effect tussen betrokkenheid en adjustment, dat je voor elke waarde van warmte in het rechterplaatje een unieke regressielijn krijgt. Dus je krijgt eigenlijk een waarde. Dus je krijgt eigenlijk een waaier van mogelijke regressielijnen. En voor het verband tussen warmte en betrokkenheid zou je ook een unieke regressielijn kunnen tekenen voor elke mogelijke waarde op betrokkenheid uit het linkerplaatje. Dus ook hier krijg je een hele waaier aan mogelijke regressielijnen. Dit is beter te begrijpen als we het in drie dimensies bekijken. Je kunt deze waarschuwing overigens negeren. Hier kijken we naar het effect van werkuren en genderrollen op ouderlijke betrokkenheid. Dit voorbeeld komt uit een eerder college. En wat je ziet is dat er geen sprake is van een interactie. Het effect van genderrollen is precies even steil voor elke waarde van werkuren. En het effect van werkuren is precies even steil voor elke waarde van genderrollen. En daardoor krijgen we een plat vlak in drie dimensies. Hier kijken we naar een multiple regressie met een interactie tussen de twee predictoren. Hier kijken we naar het effect van ouderlijke betrokkenheid en ouderlijke warmte op de adjustment van het kind. En wat je ziet als we er vanuit deze as naar kijken, is dat het effect van ouderlijke warmte eigenlijk horizontaal loopt als de ouder helemaal niet betrokken is. En hoe meer betrokken de ouder raakt, hoe steiler het effect van ouderlijke warmte wordt. Dus hele betrokken ouders, die hebben een sterk positief effect van warmte. Als ze dus heel warm zijn, dan gaat het goed met de adjustment. En als ze helemaal niet warm zijn, dan gaat het niet goed met de adjustment. Maar voor hele onbetrokken ouders maakt het niet zoveel uit. Daar hebben de kinderen altijd lage adjustment. En als je er van deze kant naar kijkt, dan zie je het effect van ouderlijke betrokkenheid voor verschillende niveaus van warmte. Als de ouder helemaal niet warm is, dan zie je een negatief effect van betrokkenheid. En naarmate de ouder warmer is, zie je een positiever effect van betrokkenheid. In drie dimensies zie je dus geen plat vlak meer, maar een waaier of een soort gekromde oppervlakte als er sprake is van een interactie. In een eerder college heb ik jullie uitgelegd hoe je variabelen kan centreren. Centreren betekent dat je van elke waarde de gemiddelde waarde van die variabelen aftrekt en daardoor verschuif je als het ware de hele verdeling, zodat het gemiddelde van die verdeling op de nul komt te liggen. Centreren is absoluut essentieel wanneer je een interactie in je model hebt. En er zijn verschillende redenen voor. De eerste reden is dat je coëfficiënten moeilijk te interpreteren zijn als je je variabelen niet gecentreerd hebt. Het effect van elke variabele in een multiple regressie is namelijk het effect van die variabelen wanneer alle andere variabelen gelijk gehouden worden aan 0. En als die variabelen geen betekenisvol nulpunt hebben, misschien ligt 0 niet eens op de schaal, als je bijvoorbeeld een Likert-schaal gebruikt van 1 tot 5, dan is dat dus moeilijk te interpreteren. Daarnaast ontstaat er kunstmatige multicollineariteit wanneer je een interactieterm berekent tussen twee variabelen die niet gecentreerd zijn. Als je bijvoorbeeld variabelen hebt die alleen maar positieve waarden aan kunnen nemen en je berekent een interactieterm en dat doe je door de ene variabele te vermenigvuldigen met die andere variabelen, dan krijg je hele grote waarden in die interactieterm, want alles is maar positief vermenigvuldigd met positief. Het resultaat is dus dat je een superhoge correlatie krijgt tussen de interactieterm en de twee variabelen waar die uit berekend is.
Nou, jullie weten uit het vorige college dat multicollinearity niet goed is. Dit moet je voorkomen. En je voorkomt dat door alle variabelen te centreren. Want dan balanceren de positieve afwijkingen, de negatieve afwijkingen een beetje uit. En krijg je dus niet die hoge kunstmatige multicollineariteit. Nadat je gecentreerd hebt, is de interpretatie van je coëfficiënten ook makkelijker. Dan wordt de intercept van je regressie, de gemiddelde waarde van i, voor mensen die gemiddeld scoren op alle predictoren. Want voor alle predictoren heb je de nulwaarde, het gemiddelde van die variabelen gemaakt. B1, het hellingsgetal van predictor 1, geeft je dan het effect voor mensen die gemiddeld scoren op de tweede predictor. En B2, het hellingsgetal van predictor 2, geeft je dan het effect van die variabelen voor mensen die gemiddeld scoren op predictor 1. Dus dat is makkelijk te interpreteren. Om nogmaals te benadrukken hoe belangrijk dat centreren is, hier is een reactie die we van een peer reviewer kregen over een artikel waar ik bij betrokken was. Die reviewer las het artikel en die schrijft: I am still very concerned about multicollinearity. The threshold of VIF equals 10 is too big. 3 is more proper. Etcetera, etcetera. Nou, we hebben even naar de analyses gekeken en daar bleek dat we vergeten waren om de predictoren te centreren. En we hadden wel interactietermen berekend. Het resultaat is dus dat we te hoge VIFs kregen. Onze reactie was, nadat we gecentreerd hadden: We understand that the reviewer is still concerned about multicollinearity. We have made further efforts to address this concern. Although the original manuscript showed some VIFs larger than 3 and larger than 10, this is because we only used uncentered predictors in the model, including for the interaction term. This leads to artificial multicollinearity between the interaction term and its constituent terms. After centering, all VIFs are smaller than 2.5. Dus wat je hier ziet uit een voorbeeld van echt toegepast onderzoek, is dat als je vergeet te centreren, je kunstmatig hele hoge VIF-waarden krijgt. Het laatste onderwerp dat ik vandaag wil bespreken is de causaliteitsvraag. Dit is ook teruggekomen in vragen die ik persoonlijk van jullie kreeg en daarom wil ik er nog even grondig op ingaan. Het enige wat je nodig hebt om een significante analyse te krijgen is dat er sprake is van een verband tussen je variabelen. Bij regressie betekent dat dus dat er sprake moet zijn van samenhang tussen x en y om een significante regressie te krijgen. Maar betekent dat ook dat x y veroorzaakt? Niet per se. Als twee variabelen correleren, dan kun je jezelf altijd afvragen waarom correleren ze. Wat is het onderliggende proces in de echte wereld? Je kan zo'n regressie visueel weergeven in wat ik noem een doosdiagram. Je tekent daarbij een doosje voor elke variabele. Dus we hebben een doosje voor x en een doosje voor y. En je tekent effecten als pijltjes. Dus we hebben een effect van x op y. En dat tekenen we als een pijltje. En dat pijltje heeft het label B1, hellingsgetal B1. De voorspellingsfout die zit in een cirkeltje, want die hebben we niet geobserveerd. En die heet epsilon. Dus er is ook een voorspellingsfout en die heeft ook een effect op variabele y. Dus dit doosdiagram geeft de regressievergelijking weer. Y met een hoedje erop is gelijk aan intercept plus hellingsgetal b keer x. Je kan zo'n regressiemodel zien als een kausaal model. Dit model beschrijft onze aanname dat x y veroorzaakt. Maar dat is een aanname. Als dit kausale model klopt, dus als dit een correcte weergave is van het proces in de echte wereld, dan ga je een significant effect vinden van x op y. Maar als je een significante regressie vindt, betekent dat niet dat je kausale model ook correct is. Want dat model is een aanname die je doet. En die aanname kan ook verkeerd zijn. Er kan een andere verklaring zijn voor de samenhang tussen x en y. En dan is jouw kausale model verkeerd. We kunnen ook kijken naar een doosdiagram van multiple regressie. Dat zie je hier. We hebben hier twee doosjes x1 en x2 en één afhankelijke variabele y. En we hebben weer een voorspellingsfout epsilon in een bolletje. We zien hier dat er geen correlatie is tussen x1 en x2. Die twee variabelen zijn ongecorreleerd. Dit is het simpelste complexe regressiemodel dat je kan voorstellen. Er zijn meerdere unieke oorzaken
voor de afhankelijke variabele i. Als x1 en x2 niet gecorreleerd zijn, dan zijn de coëfficiënten hetzelfde als in twee simpele regressies. Dat is het voorbeeld wat ik vorige week liet zien met die boterham die je in verschillende stukjes kon snijden. Deze situatie die zou bijvoorbeeld voor kunnen komen als je een experiment doet in het lab waarbij je variabelen x1 en x2 apart manipuleert. Dan is er dus geen correlatie tussen die twee. Deze situatie komt vaker voor in de sociale wetenschappen. We hebben verschillende variabelen gemeten, x1 en x2, en er is een beetje correlatie tussen die twee. Als x1 en x2 gecorreleerd zijn, dan zijn hun coëfficiënten in multiple regressie anders dan als je twee aparte simpele regressies doet. De multiple regressie geeft je dan de unieke effecten van x1 en x2 en dat noem je ook wel de partiële effecten. Als de correlatie tussen x1 en x2 erg hoog is, dan kan er multicollineariteit ontstaan. En de unieke effecten zijn dan niet betrouwbaar omdat er ook sprake is van een groot overlappend of gedeeld effect. Dat heb ik uitgelegd met het voorbeeld van beenlengte. Een linkerbeen heeft ongeveer dezelfde lengte als het rechterbeen voor de meeste mensen. Dus als je gaat kijken naar de unieke effecten van de lengte van het linkerbeen en het rechterbeen op de totale lichaamslengte, dan krijg je hele gekke regressiecoëfficiënten. En dat komt door de multicollineariteit. Hetzelfde zou je bijvoorbeeld in de sociologie kunnen krijgen als je gaat kijken of het opleidingsniveau van het kind voorspeld wordt door het inkomensniveau van de vader en van de moeder. Die twee correleren vaak met elkaar, het inkomensniveau van de vader en van de moeder. Dus daar zal ook sprake zijn van multicollineariteit. En nu terug naar ons voorbeeld van simpele regressie. Stel je voor dat ik een significant effect heb gevonden van x1 op x2. Betekent dat dan dat x y veroorzaakt? Nee, niet per se, want het causale model kan verkeerd zijn. Wat kan er dan verkeerd aan zijn? Nou, er zou bijvoorbeeld sprake kunnen zijn van wat we noemen confounding. Een confounder is een variabele die samenhangt met x en y. En deze kan daardoor een misleidende indruk geven over de relatie tussen x en y. Dat noem je ook wel bias. Je krijgt dan een biased estimate van de relatie tussen x en y. Stel je voor dat ik onderzoek ga doen naar het effect van x op y en ik vind een significant verband. Dan zou het alsnog zo kunnen zijn dat in de echte wereld een derde variabele z zowel x als y veroorzaakt. X veroorzaakt niet y, maar als ik alleen naar x en y kijk, dan pas ik dus het verkeerde causale model toe en daardoor lijkt x een effect te hebben op y. En die spurieuze relatie die verdwijnt als ik controleer voor z door middel van multiple regressie. Maar er kan ook sprake van confounding zijn als er meerdere oorzaken voor een fenomeen zijn. Bijvoorbeeld, de hulp die vaders bieden bij huiswerk, dat is een voorspeller van schoolprestaties. Maar sociaal-economische status is ook een voorspeller van de schoolprestaties. En sociaal-economische status correleert sterk met hoeveel vaders helpen bij huiswerk. Als je niet controleert voor sociaal-economische status, dan lijkt het effect van hulp bij huiswerk sterker te zijn dan het echt is, omdat een deel van het effect van sociaal-economische status, dankzij die correlatie, toegedicht wordt aan hulp bij huiswerk. Dus hier moet je eigenlijk de confounder, sociaal-economische status, meenemen als voorspeller van y, om een betere schatting te kunnen maken van het unieke effect van hulp bij huiswerk. Een andere vorm van confounding ontstaat wanneer er sprake is van suppressie. Suppressie ontstaat bijvoorbeeld wanneer x1 deels veroorzaakt wordt door x2, maar x2 niet samenhangt met y, ook niet indirect. De variantie in x1 die door x2 veroorzaakt wordt, is dus ruis als je de relatie tussen x1 en y gaat schatten. Door x2 als covariaan mee te nemen, controleer je voor die ruis en daardoor maak je een betere schatting van het effect van x1. Laten we hier even in een plaatje naar kijken. In het bovenste plaatje zie je de situatie. x1 heeft een niet significant effect op y en x2 heeft een effect op x1 dat ruis veroorzaakt in die analyse. Als we vervolgens zouden controleren voor x2, dus we controleren voor het effect van x2 op y, dan wordt die ruis verminderd en daardoor wordt het effect van x1 ineens wel significant.
Dit noemen we een suppressie-effect. Het effect van x1 werd onderdrukt doordat we de confounder x2 niet meenamen in onze analyse. En nu we toch bezig zijn met die doosdiagrammen, wil ik jullie ook even een doosdiagram laten zien voor de multiple regressie met een interactieterm waar we deze week naar hebben gekeken. Nou, die formule die ziet er als volgt uit. De voorspelde waarde van de afhankelijke variabele I met een hoedje op sub i is gelijk aan een intercept a plus b1 keer x1, dat is één lego blokje, plus b2 keer x2, dat is een ander lego blokje, plus b3 keer x1 keer x2. Dat is zo'n Lego Technics blokje. In een doosdiagram ziet dat er als volgt uit. We hebben een doosje voor x1, dat voorspelt i. We hebben een doosje voor x2, dat voorspelt ook i. En we hebben een doosje voor x1 keer x2, en dat voorspelt ook i. Op basis van dit plaatje is het eigenlijk makkelijk uit te leggen hoe je dit in SPSS moet doen. Kijk maar in je dataset. Je hebt een kolom voor x1 en een kolom voor x2 en ook een kolom voor de afhankelijke variabele i. Wat je nu moet doen is een nieuwe kolom maken voor x1 keer x2. Dus je krijgt letterlijk een nieuwe kolom met het product van die twee variabelen. En die kolom ga je als extra voorspeller in je regressie stoppen. Dat noem je een interactieterm. Dit diagram geeft precies weer hoe je de multiple regressie met een interactieterm moet uitvoeren. Je gebruikt x1, x2 en het product van x1 en x2 als drie voorspellers in je model. Maar om het een klein beetje verwarrender te maken, in artikelen wordt het plaatje vaak zo getekend. In dit plaatje lijkt het alsof x2 een effect heeft op het effect van x1 op i. En de reden dat dat zo getekend wordt, is omdat dit plaatje de causale interpretatie van een model beter weergeeft. In dit geval zegt de theorie, het effect van x1 op i is afhankelijk van x2. Dus in dit plaatje wordt x2 geïnterpreteerd als de moderator en x1 wordt geïnterpreteerd als het effect dat gemodereerd wordt. Het is wel belangrijk om te benadrukken dat dit model precies hetzelfde geschat wordt als wanneer x2 de voorspeller is en x1 de moderator. In beide gevallen bereken je het product tussen x1 en x2 en dat stop je als extra predictor in je model, de interactieterm. Dus de enige reden waarom dit plaatje zo getekend is, is omdat de auteurs de interpretatie aan dit model geven dat x2 de moderator is. En dat brengt me terug naar het punt dat die causaliteitsvraag een aanname is. Er zijn maar twee manieren waarop je causaliteit kan aantonen. De ene is door een experiment uit te voeren met willekeurige toedeling van participanten aan condities. En de andere manier is op basis van een theoretisch argument. Dus jij beargumenteert dat er sprake is van bepaalde causale relaties tussen variabelen. Ik ga jullie tot slot twee korte filmpjes laten zien. We gaan nu naar een kort filmpje kijken dat voor mij prachtig weergeeft wat een interactie is. Laten we even kijken. Ja, er staat al in beeld, deze tweelingen hadden volstrekt andere reacties op dat liedje van Old MacDonald. En dat is eigenlijk waar een reactie om draait. De voorspeller x is hier het filmpje waar ze allebei naar kijken. De afhankelijke variabele i, dat is hun emotionele reactie. En de moderator, x2, dat is hier het verschil tussen de tweelingen. De ene tweeling heeft een sterk positieve emotionele reactie op het filmpje. En de andere tweeling heeft een neutrale reactie op het filmpje. Dus het effect van het filmpje op de emoties hangt af van de moderator, welke tweeling is het. In het op één na volgende college gaan we ook kijken naar een model dat heet mediatie. En daar wil ik alvast een klein voorproefje over geven. In de zomer van 2016 heb ik onderzoek gedaan in het Nemo Wetenschapsmuseum en dat onderzoek wordt elk half uur onderbroken door een groot evenement, de kettingreactie. En dit filmpje laat de kettingreactie zien. We gaan even kijken.
Ja, en zo gaat het eigenlijk verder. Dit laatste filmpje is een voorbeeld van mediatie. Dat is stof die we in het op één na volgende college gaan behandelen. En bij mediatie is er sprake van een soort kettingreactie. Dus X1 heeft een effect op Y, maar X1 heeft ook een effect op X2, wat op zijn beurt weer een effect heeft op Y. En daardoor kan je zeggen dat het effect van X1 op Y deels verklaard wordt door het proces dat via X2 loopt. Hier gaan we in het op één na volgende college naar kijken. Veel succes bij de tussentijdse toets en tot na de feestdagen.